De winnaar van de TVK 2014. Hier zijn voor u Teun en Giovanni. Als we een microfoon erbij zouden kunnen krijgen. Oh, je hebt een zilveren microfoon. Ja, oh mannen, die mannen zijn zo erg goed, die hebben overal een oplossing voor. Vandaar dat dan gewoon nog één keer. Zit keer klaar voor het winnenliedje van de TVK 2014. Hier zijn we Teun en Giovanni met het liedje Anna. Tot zometeen een afterparty is het bonus minister echt werk. Die mannen weten van feest.